professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vindt er nou weer uit? De professor zal naar een feest voor uitvieners. Maar eerst zal Vetje zijn hier verfje. Alleenig, de professor vertrouwt het net. Het had ik zo nu voor de kleur. Zo zien hier daar wel mooi van worden. Hij zet het potje op het tafeldel. Hij rent heen en weer. Dan zit er wen uit het potje. Hij roekt erom. Oh, het stonkt echt nog. Ik weet het net. Wachtje, ik zal Vetje een beetje helpen. Ik strui wat uitvinderspoeier in het potje. Dan wordt de kleur van het hier volle mooier. Zo, kou wat in het potje straaien. Zo, kou weer op een stoel. Vetje hoort het net te weten. De professor zit correct wet de plak als Vetje erin komt. Had ik net een mooie kaan, professor? Ja. Daar zal ik haast jou hier met doen. Maar eerst met de verve erin. Nou, stil zitten, hè? Zeker, ja. Vetje gaat aan het werk. Ze neemt het potje met bruine verve. Maar een kwasten smat ze het spul tussen de lange eren van de professor. Vetje, wat viel dat koud. De hele holle komt vol. Net bewegen, professor. Ons verf ik de noos en de eer net nog. Zo, het potje is leeg. Ben ik nou kleren, Vetje? Had ik al mooi hier? Net zo hastig, professor. Eerst moet er nog een doekje heen. En dan moeten we nog een kwartiertje wachten. Vetje bindt een blomkendoekje om een holle van professor Snoort. Oh, wat liek het dat mal? Ze moeten er alle 12 laten. Ja, nou eens. De klok tikt terug. Wat wordt het een kwartier lang? Vetje rommelt de boel vast wat op. Ze helpt een bloeske met grutte ruten uit haar winkeltje. Die moet de professor aanpassen. Hij krijgt ook een stipkebroek aan. Een echte uitvindersbroek, vindt Vetje. En dan is het Safir. De doek komt van de holle. Ik doe de eren dicht, Vetje. Ik vind het zo spannend. Als ben ik de mooiste uitvinder van heel Friesland. Wat zullen die oren uitvinders in jou het opzien? Vetje loekt het doekje van de holle. Ze zucht naar het hier van de professor. Ze zucht nog een keer. En nog een keer. Haar barge egen worden wel 3 keer zo groot. Haar barge snuit valt iepen. Dit kan net weer wezen. En is het mooi, Vetje? Ja, Vetje, dan zo is het niet. Ken ik de eren iepen doen? Ja. Ja? Nee. Nee? Professor Snoort kan net meer wachten. Hij wil zien hoe prachtig als het eruit ziet. Blied zit er in de spiegel. En dan valt er haast van een stoel, zo schrikt er. Is hij dat in een spiegel? Oh, Vetje, wat hast nou dien? Mijn hier is heel grien. Hartstikke grien. Ik liet je van een kekket. En het stiert terug doorheen. Krijgt als bij een stikkelbarig. Oh, Vetje, zo ben ik heel altijd mooi. Ik heb er niet van. Ja, schiet het altijd goed, maar nou... Er is wat misgaan. Maar wat? Oh, ik reed voor aap. Net iemand mij patiënt, zo laat je me alle eruit. Oh, Vetje, wat moet ik doen, Vetje? Het liek het mal maar de professor. Een stipkebroek, een rutsjesblouse en een knieholle vol grien stikkeltjes hier. De professor is joet wel heel oors. Vetje denkt naai. Ze kan maar net begrijpen wat er misgaan is. Ze had dezelfde potjes en flesjes broekt als oors. Zo de professor soms. Professor Snoort. Hij jou misschien wat uithellen met het potje hier verven. Eerlijk zeggen. Het zit zo, Vetje. Ik dacht, wat had die verve nu voor de kleur, hè? Hou maar, ik begrijp het al.
Waar mij de uitvinderspoeier griem tinkt? Ja, kijk, er is toch wat misgaan. Weer een beetje te volle poeier, zo. En ja, nou ben ik grien. Help mij, vetje. Ik wil net altijd een grien wezen, maar stikkeltjes. Eigen schuld, dikke bult. Vetje is een beetje lelijk. Die professor rek altijd maar zijn uitvinderspoeier. Maar ja, hij kan vanzelfs net grien blauwen. Ze zieken tussen de potjes en flesjes. Ah, daar had ze al wat. Knieverven stiet er maar grote letters op. Ze smat het op een griene holle van de professor. En ze liet het wel een jelle zitten. Als het nou maar helpt. Even de hol onder de kraan, professor. Oh, god. Dan spiel ik de rommel eruit. Oeh, maar tot. De professor doort net de sjen als Vetje zijn hier uitspeeld had en maar een handdoek droeg vroot. Op het laatst mat er wel sjen. Eerst docht er het ene eer iepen en dan het andere. En? Wat zit er? Ik ben net grien meer. Ik ben weggevallen. Wat mooi, vetje. Oh, wat ben ik nou mooi. Die heel wieze klein kijk uit. Ik wil voor mijn eigen mooie vieze uitvinders. Ja, zo'n haar. Tevreden zit er voor de spiegel naar hemzelf te zien. Sa, en net oors giet er mooi naar ljouwert. Sa, en net oors liet er hem zien aan alle oren uitvinders. Hij jouwt Vetje een tuut op een bargesnuut. En dan rint er fluitend haar winkeltje uit.